Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Curaçaose Statenvoorzitter William Millissen noemt het onbegrijpelijk dat er binnen het Koninkrijk na een groot aantal jaren van gezamenlijk verleden nog steeds een ernstig gebrek aan respect, vertrouwen en solidariteit is voor de partners in het Caribische deel van het Koninkrijk. Millissen zei dat bij de opening van het Interparlementair Koninkrijksoverleg op Sint Maarten. Volgens hem moeten een aantal zaken beduidend anders. Hij noemde onder meer het voorstel voor een nieuwe geschillenregeling dat totaal niet overeenkomt met de wensen van de 4 parlementen. Ook verwerpt hij het plan van de burgemeester van Leeuwarden om kansloze Antillianen te ontmoedigen om zich daar te vestigen. Daarnaast zegt hij dat er vanuit het Europees deel van het Koninkrijk weinig begrip is voor de dagelijkse realiteit die de komst van vele Venezolanen teweeg brengt op Aruba, Curaçao en Bonaire. Die problemen uiten zich onder meer in volksgezondheid, onderwijs, werkeloosheid, criminaliteit en prostitutie. Maar Nederland weigert daadwerkelijk mee te helpen, aldus Millissen. Hij vraagt meer begrip en inzicht. Het feit dat er in 7 jaar tijd 9 verschillende ministers van SOAW zich hebben gebogen over Fundación Taller Santa Marta heeft ertoe geleid dat er weinig goed bestuur heeft kunnen plaatsvinden. Dat is de uitkomst van een onderzoek dat SOAB heeft gedaan. Het ministerie van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn heeft in de afgelopen jaren veel wisselingen gekend en elke minister wilde iets anders. Dat heeft ertoe geleid dat er geen goed bestuur is geweest. Een 55-jarige Curaçaose man is gisteren omgekomen in Willibrordus. Hij was aan het kitesurfen en volgens omstanders hoorden ze opeens een gil en lag de man daarna op de grond. Er wordt onderzocht wat er precies is gebeurd en of er sprake is van een ongeluk of dat er sprake is van een natuurlijke dood. Raffinaderij Isla heeft enkele maanden bijna stilgelegen, maar 2 belangrijke onderdelen van de Isla-raffinaderij worden deze dagen weer in bedrijf gesteld. De opstart duurt enkele dagen en daarmee langer dan normaal. Betreft de Plants Crude Distiller CD2A en de Thermocracker TC1-1A. Beide produceren nafta, diesel en stookolie. Isla zegt dat ze er alles aan zullen doen om tijdens de opstart het proces zo efficiënt mogelijk te laten verlopen en de overlast voor de gemeenschap tot een minimum te beperken. Op sociale media is er een video te zien met 2 mannen op een motor die bij het politiebureau bij Rio Canario hun motoren laten draaien tot er rook van de banden afkomt. Dit is het zogenaamde fieveren en volgens de politie wordt er onderzocht wie de mannen zijn, wat ze hebben gedaan, want het ziet er een beetje uit alsof ze de politie hebben willen uitdagen. Het Tuma Festival van dit jaar wordt opgedragen aan Roy Sensi. Hij is een van de zangers die meedeed in de jaren 70 en 80 aan het Tuma Festival en wordt beschouwd als een van de klassieke tumberos. Het Tuma Festival gaat binnenkort weer van start en daarbij dus extra aandacht voor Roy Sensi. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer. Vida. Tayeng di pregunta y yeng di reto. Nos turque crece. Nos turque un millón mañana. Vida también tayeng de oportunidad. Nos actitud y nos acciones de awe that determinamos vida de mañana. Bang duna turdia e millón con cada uno de nos ting de nos mes. Bang optimista. Banda comprometer, banda determinar. Passou, dedicação, coragem e perseverança te dá uma esperança e te traz caminho para êxito. 1 milhão amanhã te começar a we. 1 milhão amanhã te começar com a bo. Gerencia de Refinería Isla te desea Pueblo de Curaçao y tu trabajador de Refinería Isla en particular, feliz día Nandi fiesta y un próspero 2019. Refinería Isla, o corazón pa comunidad.